avonturen, de avonturen, de avonturen van Basje. Dorompeldom, tralalalooi, Anna. Oh, hallo jongens. Ja, het is weer de avonturen van Basje. Ja, ik ben blij dat jullie weer zijn, jongens. Ja, heel erg blij. Ja, doei. Ja. Ja, het kussentje is weer hier weer vervangen, hè. Ja. Ja, na het nieuwe kussentje, ja. Na het oude kussentje bedoel ik, ja. Oh, ja. De telefoon. De Basje. Ah, Ivar. Ja. Nee, hè. Ik kom nu niet morgen. Ja. Doe. Die vraagt of ik nu onmiddellijk wil komen. Ja, ik heb wel wat anders te doen, hè. Nog een keer de telefoon. Basje. Ah, moedertje. Ja, oh, wat leuk. Ja. Of ik onmiddellijk wil komen. Ah, onmiddellijk naar jouw huis. Ja, als ik dat had gezegd, hè. Ja, ik kom eraan. Doei. Ja, als Iva er nou bij gezegd had dat ik onmiddellijk naar het huis van moedertje moest komen. Ja, dan was hij natuurlijk gelijk gekomen, maar ja. Nou, ik ga onmiddellijk naar het huis toe. Tot zo, jongens. Hoi. Beetje slecht nieuws, jongens. Ja. Een Basje. Ah, Ivar. En jullie weten nog niet waar jullie naartoe gaan. Ja. Denk daar nog maar rustig over na. Ik moet ook nog goed denken. Ja. Dag, Ivar. Ja. Ivar, hè. Nou, ik zal jullie het verhaal vertellen. Moedertje en Ivar die willen weg hier uit Nederland. Ja, die vinden het hier te nat, te koud en te vies. Maar ja, te vies, dat snap ik niet, hè. Hier, die straat. Helemaal schoongeveegd net door zo'n veegmachine. Ja. Goed. Ze willen hier weg. Ja. En nou hebben ze gevraagd of ik mee wou. Ja. Ik weet nog niet wat ik zal doen, hoor, jongens. Anders moet ik jullie... de hele tijd missen. Ja, hè? Ja. En ja. Maar goed. Ik kan natuurlijk ook moedertje en Iva niet missen. Dus. Ik weet echt niet wat ik zal doen, jongens. Ja, ze weten nog niet waar ze naartoe gaan. Maar in ieder geval naar een zeer ver land. Ja. Dus ja. Ik ga er maar eens goed over nadenken, hè, jongens. Ja. Zie ik jullie de volgende aflevering weer. Ja, misschien weten ze dan ook waar ze naartoe gaan. En misschien kan ik dan de knoop doorhakken. Ja, dus jongens, ik zie jullie de volgende aflevering weer. Ja, toedeloe. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik weet echt niet wat ik moet doen. Ik heb altijd pech. Zelfs in dit soort dingen.